is niet dood. Kind slaapt. Niemand is dood. Iedereen slaapt. Iedereen slaapt. Niemand is dood. Niemand is dood. Iedereen slaapt. Iedereen slaapt. Niemand is dood. Niemand is dood. Iedereen slaapt. Hou je bek, Sattla. Laat niemand ooit proberen mij wijs te maken dat dit een ongeluk was. Niemand weet hoe het gebeurd is. Het schot heeft haar jurkje verschroeid. Ze moet het pistool tegen haar borst hebben gedrukt en de trekker hebben overgehaald. Het bos heeft zich gewroken. Hedwig is niet vergeefs gestorven. U zult het zien, het verdriet roept het mooiste in een wakker. In Hjalmar, binnen 3 kwart jaar is Hedwig niks anders meer voor hem dan een mooi declamatieonderwerp. Hoe durft u zoiets te zeggen? We spreken elkaar zodra het eerste gras groeit op haar graf. U zult hem horen snotteren over het kind dat te vroeg aan haar vaders hart ontrukt werd. U zult hem zien zwelgen in zelfmedelijden en zelfbewondering. Als u gelijk hebt en ik ongelijk, dan is het leven niet waard geleefd te worden. Ach, het leven zou zo kwaad nog niet zijn als we maar met rust werden gelaten door ellendelingen als u. Die bij arme mensen de deur platlopen met hun waarheidsvorderingen. In dat geval ben ik blij dat mijn lot is wat het is. En dat is de 13e gast aan tafel te zijn. Gelul.